Nou, ik zie er wel regelmatig even naar. Vooral als ik naar je keepje, dat zeg ik het tegen wel in. En denk, ja, dat is wel leuker bij. En soms verhoor ik wel eens even wat in de kast. Nou, ik denk dat mijn thema was in en dan moet we naar je daar en dan maar even de wij. Ja, ze vallen rond, dan ga je ook, nee. Dat al je wel poetsen, hè? Ja, meestal door de vrouw dat, want dat ik zie nog aan dan. Daar vallen denk ik, dus dat is Ja? meestal lukt ze wel even. Ja, en, ja, ik vind het wat skant, ik wil ook naar stikken gaan. Dus dan mag je ook poetsen. Ja, ik word dan meestal dan poets ik 7, nou voor mij zo'n kwastje. En dat is toch dan mooi dat het een beetje netjes is. Ja, en mijn zusje die vond het altijd wel leuk. Ik kwam een keer in de hier VW-bus en zei, oh, die is ook wel leuk. Ja, dat vind ik wel mooi om te gaan. En toen ben ik eerst 1, toen 2. Nou, toen dacht ik, nou, maar naar de autobeurs. Nou, dit lijkt me wel leuk. En nou, zusje ben je rieten, dat was helemaal terug. Dan wilden we eerst staan, dan maakte vregen mij een foto, meidje. Zo ben je horen wat er aan de gang. En wie Linda, dat doe ik al? In het begin nog net zo wat. Oké. Nee. Dus Linda do kwam ze geeltje in en toen kreeg ze ik het virus? Nee, nou ja, ik wist dat hij van VW, toen zei ik dat er van VW-busjes hadden. Ja, ik vond het eigenlijk wel heel erg mooi. Ja. Ja. En ik had dan wel een verzameling van dolfijn, dus we hebben beide een hobby. Ja, hij was bij de, op stap, hè, champignon-bar. Oh. Nou, ik wat moet. Nou, dat is al tolvierling, denk ik. Zie je een tolvierling. En Ja. toen dacht je van nou, dan moeten we maar eens trouwen. Ja, we hebben wel, het had wel in het noorden, maar uiteindelijk, ja, hoe we dan Linda zei, nou ja, ik vind trouwen ook wel mooi. Nou, op een gegeven moment mag je maar actie ondernemen. Dus op een gegeven moment ben je trouwd. Dus ja, we zijn al wel 4 wie trouwd kreeg. Ja. Toen mijn heid nog leefde, die had ze me zei, nou jongen, dan als toen een VW-busje, dan betaal ik het voor die. Nou, ik kon het niet meer droegen, ik heb erin in zo mooi vond ik dat. Ja, hè? Toen hij dat zei, ik zei nou, dat vind ik geweldig. Dit is zo mooi. Dat, ja. En die Hyde had het nog mij maken. Nee, hij dat naar mij maken, ja, dat zullen we nooit weer vieren. Nee. Want hoe lang is die Hyde nou verstaan dan? Iets voor 4 jaar ongeveer. Nee. Alles stiet wel redelijk vol, hè? Ja, soms dan ga je even een beetje skikken en dan weer wat roemtemeisje. Dan kan er misschien soms wel eens wat tussen wat die er nog net had. Ja. Ja, ze zit dekbed, ik kom in België mee. Het toilet was, nou, als je bent, dan hak ik mij. Want ik maakt mij. Dan had ik nog een tas van VW en die hangt dan lekker mee in het zwembad. En nou, dan had ik een handdoek hangt dan. En dat vinden ze machtig mooi. En sliep nou ook extra lekker zat tussen de VW-busjes? Ja, het is wel hetzelfde, maar Oh. het is wel... Had je hem zelf nou ook een busje? Als dat niet, dan denk ik wel dat hij een kracht. Misschien in de toekomst ooit dat het komt. Dat zou heel mooi worden, maar... Ja, dan was mijn droom lopen, maar dat is ook wel mooi. Misschien dat er eens een is die mij berieden wil, dat vind ik heel mooi.